Ik wens de Ljouters en de Friesen en de Nederlanders en de Europeanen en alle mensen die op de wereld zijn een gelukkig nieuwjaar. En ik hoop dat het bij de wereld goed mag komen, want er gebeurt wel wat in de wereld momenteel. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Zeker, je meegaat met de meesten, hè? Nou, ze moeten een beetje om denken dat ze weer in de kerken gaan. Ja? Ze laten de kerken in de steek, een hele hoop. Er zijn wel mensen die in de kerken gaan. Er zijn dan een hele hoop mensen in de kerken. Maar ja, meer dan de helft van Nederland heeft de kerken in de steek laten. Hè? En dat is eigenlijk net een goede zaak. Ja? Ik heb hier een liedkerkje gecreëerd. En dat vond ik wel leuk. Dat is een soort hobby van mij. En hebben jou misschien tips voor mensen die denken, goh, hoe kan ik gelukkig worden in 2019? Nou, als je gelukkig worden wil, maar in de eerste plaats moet je gezondheid hebben. Hè? Gezondheid, dat is een hele grote schat. Gezondheid. Alle mensen ben ik net gezond. Met een hoop zieken mensen, ziekenhuizen liggen vol, de verpleeghuizen liggen vol. Alle mensen zijn net gezond. De gezondheid is eigenlijk de basis. Snap je wel? En je moet wat eten op tafel houden, en je moet wat drinken houden, en je moet wat onderdak houden. Hebben alle mensen ik net. Maar er zijn rare rampen gebeurd met die Krakatau nou daar in Indonesië. Er zijn dakloze mensen in Californië uitbranden. No? Het kan heel raar gaan in de wereld. Ik vind van de week weer een stukje van Hitler op de televisie. Nou, hoe raar is het in de Tweede Wereldoorlog net gegaan? Hoe raar kan het gaan? En wat kunnen wij daar als mensen dan ontwannen? Even Nou, zo? we moeten wat in vrede leven, dat is belangrijk. Hè? Het is niet altijd vrede bij de mensen. Maar we moeten in vrede leven en we moeten God net in de steek laten. Nou zo. Through the end, out and the pipe are calling. Oh Danny boy, oh Danny boy, I love you so. Nou man. Tegen dank. Dat is leuk, hè? En de meesten hebben jouw zegen dus weer voor 12 Ja, ik schreef de zegen hier nog een keer. En Benedictus forum potente Deus Patri et Filio et Spiritus Sancti Deo. Amen. In de naam van de Godheid en van de Zoon en van de Heilige Geest. Leven Ljouters. Ljouters is een prachtige stad. Het is een mooi dan Green. Friesland is ook prachtig. We moeten er nou wat van maken. We moeten de moed erin houden. Mensen houden vooral de moed erin. Met Gods hulp zal dat wel lukken. Nou, ik vind het leuk, ja? Hier is geweldig. Hier, geweldig. Huh?